Wat een ellende. Heel niet. Oh, wacht. Nou ja, Gerstlauer is wel de enige fabrikant met maar één gesloopte achtbaan, hè? 59 kilometers per hour. Oh, wacht. Auw. Wil je deze pijn toch hebben? Het was niet prettig. Oh. Bij mij kan je zo niet zalig. Oh. Nou, ben ik kiezen van Oh, neermis. Oh, neermis. Oh, daar gaan we. Auw. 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 Oh, auw. Airtime. Airtime! Hey! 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 Waarom is dit beter dan... Auw! Hoi! Hey! Auw! Ik vond hem leuk. Een kutding! Hey! Ja, ik is aan de foto. Ja. Best wel.